Ik heb een heel lief joch, mijn grote kleine vriend, zoals je op de aard er echt maar eentje vindt. Vaak liep hij aan mijn hand en na een straatje rond, steeds naar het winkelraam waar een kinderfietsie stond. Morgen zal zijn verjaardag zijn, morgen dan werd hij 7 jaar. Het allerlaatste wat hij zeggen zou: Papi, nog 1 nachtje slapen en krijg ik dan mijn fietsie? Hij was mijn grootste trots en ook een troost voor mij. Maar het leven was te zwaar voor veel verwennerij. Ik spaarde cent voor cent en kreeg het voor elkaar. Want in de zolderkast stond het fietsie voor hem klaar. Morgen zal zijn verjaardag zijn, morgen dan werd hij 7 jaar. Het allerlaatste wat hij zeggen zou: Papi, nog 1 nachtje slapen en krijg ik dan mijn fietsie? Hij zei ik ga naar school, nam afscheid met een lach. Het was de laatste keer dat ik hem zo nog zag. Een auto reed te hard, greep hem in volle vaart. Het leven van een kind, wat is het een ander waard? Morgen zal zijn verjaardag zijn, morgen dan werd hij 7 jaar. Het allerlaatste wat hij zeggen zou: Papi, het was niet mijn schuld, krijg ik nou toch nog mijn fietsie?